Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. We are 12 billion light years from the edge. That's a guess. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. I'm warm by the fire of your love every day. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij in gast aan de tafel, hier vanuit het Omroep Friesland Café. Het is een dame die al een paar keer bij mij in de Noordewien studio spelen had, solo, maar in kort komt zeg maar de hele band. Ze is al een tijdje dwaan op mijn muziek en we jou jong talent graag de komst. En om het verhaal te dwaan, in dit geval van Anna Linde Drost. Mooi dat je er bent, welkom. Dankjewel. Hoe is het? Hartstikke goed. Ja, ik vind het hartstikke mooi dat ik weer vanuit het hoge noorden in Groningen naar Friesland mag afreizen om jou weer te ontmoeten. Dus, Ik neem die maar even Noorderling. Waar viel je het meeste thuis? Waar voel je het meeste thuis? Ik denk toch wel waar ik nu woon, echt op het Groninger Hoge Land. Maar ik heb natuurlijk ook een periode lang in Friesland gewoond. Dus wat dat betreft voelt dat ook weer heel vertrouwd. Ja, waar hast wennen? Ik heb in Boelenslaan gewoond. Of tenminste net daarbuiten, ergens tussen Boelenslaan en Drachten in. En nou ja, lekker buiten het dorp. Ja. Ja. Lijkt je dat, het dorpsleven? Is dat het kleine, vind je dat leuk of niet? Het kleine vind ik leuk. En het liefst woon ik echt helemaal gewoon buitenuit in de middle of nowhere. Helemaal op de vlakte of net? Nou, op de vlakte hoeft dan ook weer niet. Maar ja, nee, lekker zo min mogelijk gedoe om je heen. Dat je de drukte op kan zoeken en de rust thuis hebt. Dat vind ik wel heerlijk. Geen Ja. city girl in dat opzicht? Nee. Ik ben opgegroeid echt altijd of aan de rand van het dorp of lekker buitenuit. En ja, daar ben ik nog steeds erg fan van. Ja. Wat is de soundtrack van die jeugd eigenlijk? Je bent nog hartstikke jong. Maar waar ben je dus mee opgegroeid? Wat staat erop? De radio, waar de platen draait? Een hele hoop. Van Elvis tot aan de Cats, tot aan Ede Staal ben ik mee opgegroeid. P. en Rinus natuurlijk. Julio Iglesias. Nou, je hoort het al. Het is echt van alles en nog wat. Dus ja, en ik hou ook van een hele hoop soorten muziek. Misschien dat het daar wel door komt. Ja. Wat voor nest komt? Komt het een Granger nest of is het een Fries nest? Of, Ja, een beetje gemixt. Mijn moeder die had wel wat Friese roots en mijn vader juist Groningse roots. Dus eigenlijk is het echt een mengelmoesje, ja. Ja, want we draaien straks nog even. Onvermijdelijk voor mensen die uit Greensland hier komen. Ede Staal natuurlijk. Ja, dat zit in de genen van de Grangers natuurlijk, hè? Ja, nou ja, onmisbaar. Ja. Het is als ik naar huis rijd over de landweggetjes en nou steeds meer vanuit de stad het platteland opkom. Nou is dat natuurlijk wel vrij gauw als je de stad uitrijdt. Maar en ik heb dan Ede Staal op. Ja, dat vind ik wel prachtig. Ja, dat voelt als thuiskomen. Ja. Hoe is het om als jong meisje aan de 2023 gewoon een muziekcarrière te werken? Want je bent hartstikke fanatiek. Ik geef aan ik verder nog hoe praten, maar stel je die in haast en was er verhoor haast uiteindelijk. Maar is het ingewikkeld met Spotify, algoritmes, internet, et cetera, et cetera? Ja, er is een hele hoop waar je aan moet denken. En af en toe heb je dan zo'n opleving dat je denkt van, oh, ik moet dit en ik moet dat. Maar wat ik eigenlijk probeer is gewoon te doen wat ik leuk en mooi vind. En dat is muziek maken en zo goed en mooi mogelijk. En nou ja, daarbij probeer je wat te profileren op Instagram. En nou ja, alles automatisch natuurlijk op Spotify zetten. Maar het is eigenlijk ook wel weer heel mooi, want het maakt de wereld een stuk kleiner, hè? Ik kan mensen in Australië, Nieuw-Zeeland, weet ik veel wat, bereiken met mijn muziek. En ik kan tegelijkertijd ook kijken wat daar speelt qua muziek. En ja, ik denk dat het hele mooie kanten heeft. Ja, en toch kan ik mij voorstellen dat ergens een liedzaaltje, al bent zie je meestal, live spelen,
live audience, dat nog het leukste is wat er is, of net? Zeker waar. Tenminste, ik ken die wel eens echt een live artiest, hè? Ja, dat klopt. Ja, weet je, iemand zei ooit tegen mij... als er één iemand in het publiek is die ervan geniet... dan speel je daarvoor. En die gedachte heb ik altijd in mijn hoofd... en draag ik altijd bij me. En het allermooiste is inderdaad... als je in een klein zaaltje speelt voor 10 mensen die het prachtig vinden... dat je echt je verhaal kan vertellen. En dat het draait om de liedjes die je speelt... en de mooie muziek die je maakt. En dat vind ik het meest genieten van alles. Ja, want je bent nog maar een band op paard... maar heel vaak solo. Ja. Dat lijkt me wel lekker. Gewoon gitaar, hoe is dat hier in te pluggen? Mijn akoestische kraak is gewoon eerst te spelen en er kan iets gebeuren, hè? Klopt. Ja, het is heel, heel magisch eigenlijk. Waar je ook komt op de wereld. Je kunt de gitaar erbij pakken, beginnen te spelen. En die verbinding vind je bij iedereen. Want iedereen over de hele wereld houdt wel van een soort muziek. En dat is heel bijzonder. Maar ik moet zeggen, ik heb nu de afgelopen jaren natuurlijk solo de boel gedaan. En er gaat nou ook wel een wereld voor me open met een band. Dat ik merk dat de liedjes gewoon... die worden als het ware een soort van opgetild. Je kunt net wat meer geluid produceren, zeg maar. En dat is ook wel heel erg leuk om te doen, hoor. Dat zingt heel lekker. En zit er letterlijk net meer al in, hè? Nee, dat klopt. Dat scheelt enorm natuurlijk. Ja, maar dat is ook wel wennen, hoor. Want je moet natuurlijk ook opeens op anderen gaan vertrouwen. Dat zij met je meespelen en dat het goed gaat. En normaal zat ik altijd met mezelf dat ik dacht van... nou, heb ik goed geoefend of heb ik wat minder goed geoefend? Nou, dan had ik mezelf er alleen maar mee. En nu voel ik wel die verantwoordelijkheid ook... dat ik zelf wel goed genoeg moet presteren. Omdat de rest, die doet natuurlijk ook mee. Dus je bent echt een team wat dat betreft. Maar ben je perfectionist? Ja. Tenminste, zo komt de oer, maar ik ken geen gedachten lezen. Dus ik vind net dat oer in komt mij de innerlijke artiest bedij. Nou ja, ik ben niet heel snel tevreden. Dat betekent niet dat ik er niet van kan genieten. En er was mij een band omgaan. Dus, nou ja, dat is het. En het is toch een beetje compromis sluiten, denk ik, of net? Dat is het ook. Maar ik denk dat het een hele goede eigenschap is om zo goed mogelijk te willen spelen. Zo mooi mogelijk muziek te willen maken. En gaat het de ene keer wat minder, dan zorg je gewoon dat je de volgende keer weer een schepje erbovenop doet. Ja. En dus wat dat betreft, ik kan wel heel erg ervan genieten, ook al is iets niet perfect. Maar uiteindelijk, als ik zelf liedjes schrijf of het opnemen in de studio, ga ik wel net zo lang door tot ik echt denk van nou, hier kan ik wel wat mee en hier kan ik blij mee zijn. Ja. Wie muziek een keuze of drong het zich op die jongen? Is het automatisch gegaan? Ja, het is automatisch gegaan eigenlijk. Mijn hele leven vind ik muziek al heel mooi. En als je iets hoort op de radio, het grijpt je. Dat heb jij vast ook wel eens. Dat je een nummer hoort dat je denkt, oh, verhip, hier voel ik wat door. En dat had ik ook al sinds ik heel jong was... had ik dat al bijvoorbeeld ook met vioolmuziek. Mijn moeder had bijvoorbeeld vaak Radio 4 aan in de auto. En dan hoorde ik gewoon die tonen en die noten van die viool. Dat ik op een gegeven moment ook zei van... nou, ik wil heel graag op vioolles. Nou, dat ben ik ook gegaan. Wie dat het eerst, trouwens? Ja, maar voordat ik daar naartoe kon... dan moest ik eerst eventjes een jaar algemene muziekles... met de blokfluit, een beetje nootjes leren lezen. Ik moet kijken, de blokfluit zeggen. Ja, de blokfluit. Nou, dat was ook hartstikke leuk. En toen al vrij gauw de overstap naar de viool gemaakt, ja. Dat is nogal een oergong, hè? Ja, maar goed. Moeilijk instrument. Het is een moeilijk instrument, maar waar een wil is een weg. En ik had gelukkig een hele leuke viooljuf die mij daarin meenam. En misschien wel leuk om te vertellen dat die vioollessen die gingen via een bepaalde methode. En dat was de Suzuki-methode. Vertel. En... bij de Suzuki-methode heb je je boek met je liedjes en je noten erin. Maar ook heb je er een cd'tje bij. Dan kon je het cd'tje goed luisteren om de melodie te leren kennen. En daarbij was een songtekst. Dus hele simpele, leuke kinderliedjes. Zoals Kikkersprong of zo, kan ik me nog herinneren. En dan ging je eerst dat liedje met de cd meezingen. Zodat je zelf de melodie heel goed in je hoofd kreeg. En als je het dan heel goed kende en het ook helemaal mee kon zingen... dan pas ging je op de viool proberen die noten te spelen. Okay. En zo kwam eigenlijk al naar voren, al op vrij jonge leeftijd... dat qua stem, dat ik wel
toon kon houden en een heldere stem had. En dat zingen heel mooi vond. Om te doen. Doe hast een muzikaal gehoor? Of was het een absoluut gehoor? Nou, ja, dat vind ik altijd heel moeilijk om te zeggen. Maar het is zeker wel muzikaal, denk ik. Als ik mezelf hoor zingen, dan... Wist precies wanneer het vals is, ja. Ja. Zo kun je het wel zeggen, inderdaad. Ja, en dat ontwikkelt zich ook met de jaren. Ja. Wie het leuk ontnoot dan? Want het kan ik een enorme worstelpartij wijzen. Hè? Van nummers, eerst spelen leren. Dan kiest het podium op en het mislukt. En dan lukt het wel en dan net. En knoeien en noem maar schreeuwen. En het is een enorme klus eigenlijk. Het is een enorme klus. Maar ja, weet je, het is je leven. Het is waar je het voor doet. En, maar als het vaak zak en as zit, dan begint het eigenlijk redelijk rimpelloos. Nou, ja... Het ligt eraan waar je over je zak en as gaat zitten. Kijk, af en toe denk je wel, hè, als je probeert te schrijven... de ene keer lukt het beter dan de andere keer. En dan denk je, potdorie, ik wil ook graag nu even een mooi liedje uit de mouw schudden. Maar ja, zo gaat het nou helemaal niet. En, en qua optredens, dat is waarvoor ik leef. Ik leef voor het podium. Dat is echt, hè? Live spelen. Ja hoor, ja. Meestal rjocht in eigen zin. Ja. Dat zeker. Ik vind de verbinding heel belangrijk met het publiek. Ik zoek altijd wel 1 of 2 mensen uit waarvoor ik het liedje ook echt kan zingen. En, het podiumvrees, hoor? Nee. Dus dacht ik, ik zie een oren hobby, bij wijze van spreken. Nee, nooit gehad. Nee, ik leef echt voor het podium. En zo is ook die overstap van de viool eigenlijk gekomen naar het zingen. Omdat ik merkte dat met het vioolspelen dat je 1 of 2 keer per jaar had je een optreden. Of ik speelde ook wel in een orkest, had je wat vaker. Maar goed, dan stond je nooit zelf op de voorgrond. En ik merkte gewoon dat ik dat heel erg leuk vond. Dus toen kwam ik er eigenlijk achter via de middelbare school. Daar was het Bruggers Artiestenfestival. En toen besloot ik mee te doen met het nummer Make You Feel My Love van Adele. En dat zong ik. En in het tussenstuk speelde ik de solo op de viool mee. En zo kwam ik er eigenlijk achter toen ik dat Bruggers Artiestenfestival won. Van met zingen kan ik op het podium staan en kan ik doen wat ik fantastisch vind. En dat is misschien nog iets meer voor de hand liggend dan met de viool. Ja. En dat zingen vond ik gewoon heel erg leuk. Dus eigenlijk vanaf dat moment ben ik dat gaan ontwikkelen. En op een gegeven moment stond ik urenlang bovenop de overloop bij de computer met YouTube karaokeversies te zingen. Net zolang tot het lukte. En, Hij heb ik heel blij mij zeker of niet? Nou ja, die waren dan bijvoorbeeld niet thuis of zo. Ik weet het eigenlijk niet. Ik heb er eigenlijk nooit zo over nagedacht. Nee. Nou ja, goed. Ik ben er nooit de trap op kamp van nou is wel mooi geweest. Vast wel eens een keer, maar dan stond ik er waarschijnlijk ook al een uur. Dus, geen grote familiespanningen. Prachtig, ja. Een van die voorbeelden is, want ik geloof dat Katie Melua, je hebt het programma ik mij ook als eerste inspiratoren, maak ik het zo nemen, wel ze eigenlijk. Inspiratie voor die, Katie Melua? Ja, een hele grote inspiratiebron. Eigenlijk het nummer dat we dan hebben gehoord net, 9 Million Bicycles. Haar grote hit, hè? Haar grote hit. Ik weet nog heel goed. Het was in 2006 of zo. Nou, toen was ik, 9 of zo. 9 of 10 jaar oud. En ik weet nog dat mijn vader tegen me zei... Hij kwam thuis uit zijn werk. Hij zei, nou, moet je eens even meekomen. En toen nam hij me mee naar de computer. En toen ging hij naar clippagina.com. Ik weet niet of je dat nog kent. Zo'n blauwe website. En dan kon je dan allemaal clipjes opzoeken. En eigenlijk voordat YouTube in beeld was... En toen zocht hij dus dat liedje 9 Million Bicycles op. En hij liet het mij horen. En ik weet nog precies hoe de clip eruit ziet. Dat Katie Melua dan over de grond gesleept wordt door allerlei werelden. En dat vond ik zo ontzettend mooi en zo bijzonder. En dat was voor mij echt een enorme eye-opener. En vanaf toen ben ik eigenlijk ontzettend fan geweest van Katie Melua. Ook direct naar een concert van haar geweest. 2 jaar later weer. Ik denk dat ik de gemiddelde leeftijd in het publiek echt ontzettend omlaag bracht. Maar dat kon me niks schelen, want ik vond het zo prachtig. Ja. Ik neem gewoon een singer-songwriter concert of wie het echt mijn grote band? Nee, het was echt wel met een band. Ja, het was echt op het moment dat zij haar eerste wereldtour ging doen. En dat was echt met volledige band in de Oosterpoort in Groningen was dat. En ik heb de krantenknipsels van de wereldster in Groningen heb ik nog steeds thuis ingelijst staan met de kaartjes erbij in. Ja, en ik geloof dat het in kwart weg is, toch? Ze is weer op tour. Ja, volgens mij is dat april. Dan komt ze in Carré in Amsterdam. Nou ja, daar moet ik natuurlijk bij zijn. Mooi zaal. Ja. Prachtig. Ja, ik verheug me er ontzettend op. En dan stiekem een beetje dagdromen als de sist in de pauze of van de orgel van
Je zou ik nog wel eens spelen willen of net? Tuurlijk. Ja. Tuurlijk, ja, dat doe je altijd. Dat zijn wel de zalen waarvan je denkt van... oh, het zou wel mooi zijn. Ja, wat is wat nog staat het mooiste zaal van Steenhurst? Oeh, nou, ik denk dat het... Ik weet niet of je het echt een zaal kan noemen... maar ik heb tijdens de Nijmeegse Vierdaagse een keer gespeeld... in een grote oude Stevenskerk in Nijmegen. Het is een ontzettend grote kerk. Fantastische akoestiek natuurlijk, heel bijzonder. En daar heb ik toen samen met een accordeonist en een... iemand op zo'n grote bas, Zo'n contrabas. grote contrabas, heb ik een nummer gespeeld. En ik denk dat dat het mooiste is tot nu toe. Ja. We beginnen in de single, Draaien. Eigenlijk een bandplaat, hè? Ja. Zo klinkt die ook echt. Even naar de band daar. Waar speel je erin? Hoe groot has de band intussen? Of is het een standaard opstelling? Nou, we hebben een pianist. Dat is Hans Visser. Die kende ik al wat langer. En die had ik afgelopen zomer ook eens gevraagd. Onder andere bij Bourgondisch Beetse Zwaag. Om mij eens wat op de piano te begeleiden. Ja. En in gesprek met hem zei ik eigenlijk van... goh, ja, ik ben wel op zoek naar wat meer muzikanten. Want het lijkt me hartstikke mooi. Via kende hij weer een drummer. Diederik van der Wijk. En hij zag het ook wel zitten. En hij kende een gitarist. Ja. Hans Bledler. Nou ja, ik zeg welkom. En uiteindelijk hoefden we nog een bassiste. En ik zeg bassiste, omdat het ons heel leuk leek om nog een dame in het team te hebben. En die hebben we ook eigenlijk heel snel gevonden. En dat is Fitna Adham. Oké. En zo zijn we eigenlijk een clubje bij elkaar. En er zijn een aantal die hebben ontzettend veel ervaring al. En ik ben wat dat betreft nog een beetje een groentje in het bandleven. Ja, grappig hè? Dus het is echt... ik bof heel erg ermee. On me, coloring my cheeks red. My teeth are shining bright as I wear my smile. Love shimmers in my eyes. I'm smiling at you. Anna Linde, Smiling at You, haar nieuwe single. En zij is de gast hier. Ik kwam trouwens met de hele band nog in de Noorderwind studio. Het is een echte Noorderlingen. Frieske roots, maar ook Grenslander roots en van alles wat. Dus reden genoeg om eens even met haar trot te praten. Want ja, waar hebben je inspiratie bij en hoe werkt het al hier in die muziekwereld? Het is vangen een hele lange adem voordat je ergens binnen. En de eerste stap in ieder geval is zetten om te spelen. En de tweede vaak is een band te formeren. Dat had ze intussen dienen. Dat is best een apart proces. Hè? Band, ze kennen elkaar net. Er moet met z'n allen in een product werken. Dat moet muzikaal wat klikken. Maar het net een volle night denken, maar het is best een klus om een goede band te zetten. Hè? Ja, zeker. Ja, en wij zijn nog midden in dat proces. Inmiddels... aftasten, we zijn wie aan het wil wat. aftasten. Maar weet je, we hebben van tevoren wel de verwachtingen goed naar elkaar uitgesproken. Wat willen we, wat gaan we doen? En het is wel ook echt een voordeel, denk ik, dat ik als Anna Linde natuurlijk al een tijdje aan de weg aan het timmeren ben. Weet wat voor muziek ik maak. En zo heb ik ook mijn bandleden wel gevonden dat zij weten wat voor muziek we maken. Ja. En ook een beetje experimenteren met elkaar natuurlijk. Want dit is de eerste keer dat echt dat proces bij een band ingeest. Ja, klopt. Dat lijkt me best leuk, maar hoe komt het allemaal of net? Ja, het is een heel mooi spannend proces. En het is ook van alles leren. Ga je met in-ear spelen? Speel je over de monitor? Ja, de praktische dingen. Hoe hoor je of de bas op tijd is? Hoe gaat de drummer drummen, zodat je niet in de war raakt? Ja, het is van alles en nog wat. Maar ja, je moet gewoon proberen, Willem. Ja. Je moet gewoon werken, proberen. Nee, maar dat vind ik het leuke. Dat is gewoon door. Maar er was 4 verschillende smaken te mijten. Ja. 4 verschillende ervarings. Ja. 4 verschillende verwachtingen. Want iedereen had zijn ideeën natuurlijk. Ja, dat klopt. En dat past wel een beetje. Best dan, heeft een rol van de baas of is het met z'n allen? Is het redelijk democratisch? Kijk, uiteindelijk moet iemand zijn die de knopen doorhakt en die zegt, we gaan het zus en zo doen. Dus die rol die heb ik wel op me. Maar ik vind het natuurlijk hartstikke leuk om van elkaar te leren. Dus ik vraag iedereen eigenlijk altijd hoe ze erin staan. Ja. En dan het uiteindelijke besluit, dat neem ik dan. Maar over het algemeen zijn we het eigenlijk heel goed met elkaar eens tot zover. Ja, want we draaien nog die single. Je hebt in Haarlem. Ik kon een vast plakje verdelen ook weer opname. Ja.
En we weten al in studio, dub, overdub, nog een keer. En dan mag wel weten wat worst. Nou ja, zeker. Maar ik heb gelukkig het geluk dat ik een hele goede producer heb. Dat is Jaco van der Steen. En hij heeft zijn eigen studio bij huis. Studio Music Nuts heet het. En Jaco die is ontzettend ervaren in de muziekwereld. Hij heeft al een heleboel hele mooie nummers gemaakt. Werkt onder andere veel samen met Boudewijn de Groot ook. En ja, hij weet inmiddels wat ik mooi vind. En die samenwerking gaat gewoon heel mooi. En heb ik even niet een idee hoe we met een bepaald stukje verder moeten, dan komt hij wel weer met iets. En andersom is dat ook zo. Dus ja, dat is een hele mooie, bijzondere samenwerking. Ja, hoe bist je bij hem te horen kwam? Nou, ik heb toen ik 17 was ongeveer, heb ik Marcel de Groot ontmoet. Ben hier bij Noorderwien met jou een keer samen met hem geweest. Ja, dat weer fantastisch. Ja, dat was de zoon van Boudewijn, hè? Dus ja. Klopt, ja. En nou ja, los van de zoon van Boudewijn is het zelf ook een fantastische zanger en gitarist. En toen ik hem ontmoette, gaf hij aan van, goh, als je het leuk vindt, wil ik je wel leren gitaar spelen en jezelf begeleiden op de gitaar. Dus dan heb ik een aantal jaren begeleiding van hem gehad op het gebied van, het ging van liedjes leren op de gitaar tot aan van, de eerste radio-optredentjes, hoe doe je het, wat zal je doen? En echt als een soort coach was dat. Hoe zorg je daarop waarom trouwens? Vond je het eng of net eng? Of ik in de studio hier, wist nog een snotaap bij wijze van spreken. En dan zit je mij iemand van de familie de Groot in de studio. Ja, maar weet je, dat voelde gewoon goed. En dat is gewoon kicken. Ja. Ja, dat is, ik kan het niet anders zeggen. Dat is gewoon kicken en dat is hartstikke gaaf. Maar ik voel eng op een gekke manier of net? Of viel dat soort dingen net? Nou, kijk, je voelt wel de druk van ik wil het wel graag goed doen. Ja. Ik wil wel graag mooi spelen. Maar het is uiteindelijk net als met het op het podium staan. Dat zijn allemaal stappen waarvoor je het doet. En ik zou het voor geen goud willen missen, nee. Ja. Maar gezonde spanning is er natuurlijk wel op zo'n moment. Maar wel heel belangrijk dus van die ontwikkeling. Dus dit soort mensen dus inkomst. Die zetten die op een bepaald spoor. Ja. En dat kan soms heel confronterend zijn, want je vraagt om feedback. Nou, die kan je ook krijgen ook. Want dit zijn wel de mensen die ontzettend veel weten binnen de muziekwereld. En dat krijg je ook terug. En dat is ook altijd wat ik heb gewild. En dat zorgt er voor dat je zelf heel kritisch op jezelf blijft en goed blijft werken. En via Marcel kwam ik eigenlijk bij Jaco terecht. Want Jaco die is in 2019 een nieuwe band gestart. En dat heet de Dashboard Danglers. En in dat bandje zit onder andere Marcel. En toen vroeg ik aan Marcel van, goh, ik wil graag wat liedjes opnemen. Ken jij misschien een leuke studio? En toen kwam hij dus met de studio van Jaco van der Steen. En sindsdien ben ik zeer tevreden, zeer gelukkig met die samenwerking. Ja. Hoe de single, hoe is die ontstaan? Is die zelf helemaal skreund? Ja, de single heb ik in ieder geval de tekst helemaal zelf geschreven. De melodie ook grotendeels bedacht. En de muziek samen met Jaco gemaakt. Hoe ik er eigenlijk bij kwam, dat is wel een geinig verhaal. Want je kent vast wel het moment dat je over straat loopt in de stad bijvoorbeeld. En dat het opeens keihard begint te regenen. En iedereen die rustig fietste, liep, weet ik veel wat, die heeft opeens haast. En iedereen is een beetje geïrriteerd. En snel. Even een versnellingje bij. Versnelling komt erbij en iedereen denkt, gaat Sidari, die regen. En iedereen kijkt een beetje moeilijk. En ik zag dat gebeuren. En ik had niks te verliezen die dag. Ik was gewoon lekker onderweg naar huis. Ik had een mooie dag gehad. En ik dacht, waarom zouden we ook met z'n allen zo doen, zeg maar. Zo gehaast zijn, geïrriteerd zijn, zo hard balen van dat er een beetje water uit de lucht komt vallen. Dus ik kreeg zo'n glimlach op mijn gezicht dat ik dacht van, ik ga hier gewoon van genieten. Van het gevoel dat je helemaal door en door nat regent en dat het gewoon kan, want het maakt helemaal niet uit. Dus ik liep daar over straat met een enorme glimlach en een beetje neurieën. En mensen keken me ook aan en die hadden echt zoiets van, wat doet zij nou? Waarom lacht zij? En iedereen die ik tegenkwam, die trakteerde ik op een glimlach. Ja. En dat voelde zo goed. Ik werd er zo blij van. En ik merkte ook, het deed ook wat met anderen. En als je ze aankijkt, kijk maar eens een vreemde aan op straat en trakteer hem op een glimlach. Ja. Dat doet heel wat met iemand. Dus ik dacht, ik moet hier echt wat mee. Ik moet er gewoon wat mee dat je gewoon gratis en voor niets gewoon
iemand aan kan kijken en gewoon een glimlach kan geven. In plaats van al dat gehaast en geïrriteerd aan elkaar en frustraties en het drukke leven wat we nu allemaal hebben. Zeg maar. Ja. Dus zodoende heb ik eigenlijk dat nummer geschreven. Gewoon, ik heb het nummer ook ingezongen met een enorme glimlach. Want dat je hoort en voelt en ziet dat in alles terug. Dus ja, zo is eigenlijk dat nummer ontstaan. Ja. Mooi verhaal. Straks nog een nummer van die, maar we gaan eerst even naar... Vond ik wel een verrassende keuze. Net voor die, maar ik zie die nog net heel bot associeerd met de Cats. Nee. En dan vind ik het extra leuk dat we een bot draaien gaan. De grutte hit doet hier in het zondag overigens. One Way Wind. Dit had vast met een jeugd te maken. Of ik kan me net voorstellen dat dit na een vliegende week ontdekt had. Nou ja, het zou je verbazen. Bijna wel. Het is vorig jaar, toen was ik gewoon eventjes een beetje op YouTube en zo. Dan klik je maar door. En dan krijg je weer zo'n suggestie van. Dan heb je een liedje geluisterd. Dan krijg je weer een suggestie van iets. Nou, dan klik je door. En de naam van de Cats kende ik natuurlijk wel. Ook van vroeger uit en van mijn ouders. Maar toen kwam ik op dit nummer terecht. En alleen het intro al, als ik dat hoor... ik word gewoon gevuld met een gelukzalig gevoel. Dat ik denk, het klinkt zo mooi. Dat ik denk echt van, als ik zelf ooit zo'n mooi meeslepend nummer kan maken... dat je zo kan grijpen, dan zou ik er direct voor tekenen. Ja. Dus verder geen hele achterliggende gedachten. Maar ik vind het gewoon een heel mooi lied. Ja, good hit natuurlijk van The Cats. One Way Wind. Hier een zantig en dat van een dame. Tenminste, daar komen ze zelf, miljoen. Ik haar geboorte hier net vertellen, maar een stuk jonger is in ieder geval. Anna Linde, want de te gast in Noorderwind voor dit Ier op Ier parteer. Jong talent en ik jou, jonge mensen, graag een podium. Dat doet ze in kwart maar haar band had ze van alles al over verteld, hoe dat ging is. En we hopen dat in heel vier komt. Maar ja, goed, dat laat zich moeilijk voorspellen natuurlijk. Hè. Ben je er in je hele bord mee bezig? Van, wanneer ben je met het creatieve bezig? Maar dan organiseer ik een band en dan moet met clips komen en Spotify. Maar de zakelijke kant is er echt nog natuurlijk. Hè? Ja, is dat leuk? Of dat net vind leuk? Ik hartstikke leuk. Ja, vind ik hartstikke leuk. En ik denk dat je dat ook leuk moet vinden. Anders, weet je... daar ontkomt er gewoon natuurlijk. Je ontkomt er niet aan, dus je kunt er maar beter wat leuks van maken. Dus ook op Instagram bijvoorbeeld heb ik van de week van alle bandleden een mooi filmpje gemaakt... om ze zich voor te laten stellen aan de mensen die mij natuurlijk volgen... maar nog niet mijn band kennen. Ja. Dus zo probeer ik toch met die creativiteit dat ook goed in te zetten... om zoveel mogelijk voordeel eruit te halen. Ja. Hoe was dat die? Er best nog hartstikke jong, maar ik bedoel echt die puberteit. Naar concerten en dat soort dingen? Of wie toch vooral een beetje op squallen wat omknoeien? Of... Nee, al mijn spaargeld ging naar concerten. Ik heb van alles gezien. Van Beyoncé tot Elton John, Anouk, Adele. Ik ben er allemaal heen geweest. Al mijn geld ging daar naartoe. Ja. Dus het nog steeds trouwens? Ben je een echte concertganger? Ja, ik hou ontzettend van naar concerten gaan. Ik zeg altijd wel, ik ben niet zo van de drank en drugs... maar als ik naar een concert ga, dan word ik zo opgeslokt door die muziek. Dat is zo intens dat ik dan me voorstel dat als je aan bepaalde middelen zit... dat het ook zo kan voelen als je... een soort high krijgt. Ja. Ik weet nog, een concert van Celine Dion was ik heen. En wij zaten, daar heb je al die verschillende rangen natuurlijk... en wij zaten op de vloer, maar wel ergens achteraan. En dat was dan in de Gelderdoom in Arnhem... En op een gegeven moment was het stil. En dan wist je van, de toegift moet nog komen. En ik stond al, het hele concert in het gangpad. Want dan kon ik het beter zien. En toen op een gegeven moment was het zo lang stil. En toen ben ik gewoon gaan lopen in een soort high gevoel. Ben ik naar voren gelopen. En ik kwam bij de hekken aan. Ik denk dat dat de Golden Circle was of zo. Ik kon zo door dat hek. En er stond niemand. Dus ik ben gewoon door dat hek gegaan. Ben helemaal doorgelopen. Helemaal tot aan het podium. Op een gegeven moment stond ik zo'n stukje van Celine Dion af. Ja. Ik kon haar bijna aanraken, zeg maar. En daar word je zo gelukkig van. Tenminste, ik dan. Dus
Nee, ik ga ontzettend graag naar concerten. En ik denk dat dat een van de mooiste dingen is om je geld aan uit te geven. Ja, en ik weet er alles van. Ik had er een protte heel in investeren, laat ik het zo stellen. Hoe sjost, luisterst, beleefd zo'n concert? Ik intussen als een muzikant of net? Ja. Ze is dan ook naar de band te loeren? Ja. En Ja. hoe doet ze dat bij de koorkes? Hoe doet ze dit of net? Ja, daar betrap ik mezelf heel erg op. En toen ook al, of steeds meer? Nou, toen ook al. Want toen wilde ik natuurlijk ook eigenlijk al graag op het podium Wie is al staan. heel eager van... Ja, ik let echt op elk stapje dat ze zetten en elk woord dat ze zeggen. Want ik wil er gewoon van leren. En ik probeer ook wel eens dingen uit die ik dan heb gezien. Dat ik denk van, nou, ik ga eens kijken of dit werkt. Werkt het of niet? Ja. Ja, het ene wel. Het andere dan merk je gewoon van... Oké, ik heb het niet zelf bedacht, dus dat komt niet zo spontaan over. Maar ja, het zijn hele leuke dingen. Ja, van de grote artiesten moet je het leren eigenlijk, hè? Ja. Grotterdam, Elton John, Celine Dion, Beyoncé. Welke maken een protte indruk op die? Allemaal. Toch wel, hè? Ja. Het ben wel hele grote namen dit. Ja, het zijn wel hele grote namen. En, Kan ik enorm demotiverend wijzen natuurlijk voor diezelf, hè? Van, als bij Beyoncé is dit, ja, nou, en ik dan. Het kan ik verkeerd uitmaken, denk ik, of niet? ja, nee, bij mij niet. Nee, hè? Nee, Nee. ik ben een ontzettend optimistisch mens. En ik gun iedereen de hele wereld. En wat voor mij is weggelegd, daar kom ik wel. Ja, precies. Zo sta ik er eigenlijk in. Dus ik kan er gewoon echt... Dan is het echt iepen. Ja, ik kan er ontzettend van genieten en er gewoon naar luisteren. Maar ja, naast die grote internationale namen... geniet ik ook ontzettend van een concert van Boudewijn de Groot. Daar heb ik nog een paar van mee mogen maken. Weet je, of de beginnende bandjes zoals die van Jaco, de Dashboard Danglers. Dat vind ik ook prachtig, want het is gewoon hele mooie, pure muziek. Ja. Daar hou ik gewoon heel erg van. Maar het is wel, als ik bijvoorbeeld terugkijk naar het concert van Adele of iets dergelijks... de nummers die zij dan alleen met een gitarist ernaast speelde... dat je echt puur haar stem hebt en die enkele gitaar, dus heel akoestisch... Even geen grote show eromheen. Geen grote show eromheen. Dat is wel wat ik het allermooist vind. Ja, Ja. puur en kaal eigenlijk. Ja. Ja, ik kan me voorstellen. Dus dat tijdens een concert, daar steekt nog die momentjes al in de pakst of net? Of is een optreden van Annelinde nou eigenlijk puur al in mijn band? Nee, zeker niet. Nee. Ik vind die afwisseling heel mooi qua dynamiek in een optreden. En het is gewoon heel leuk dat ik ook juist die combinatie kan maken tussen... sommige liedjes van mij zijn heel klein, dat echt verhalend... dat ik echt een verhaal aan het vertellen ben. En dat is prachtig dat ik dat alleen met de gitaar kan doen. En het leuke is, als je in je eentje speelt, kun je helemaal ermee spelen. Hè? Wanneer laat je een stilte vallen? Wanneer ga je door? Dat wil ik zeker aanhouden. En daarnaast is het gewoon heel mooi dat er ter aanvulling daarvan een band bij je is. Dat je ook nog net weer wat meer uptempo nummers kan zingen en die wat meer body kan geven. Dus het blijft echt een mooie combinatie. Ja. Ik geef me daar even waarom in de tijd. Ik kom uit in het Ier en dan maak ik het al even goed. Het is het 10 juni 1944. Klopt. Het verhaal van een plakje, dat heet Oradour sur Surglaan. Glan. Ik zo Glanees is, maar Glan dus. Ja. Tweede Wereldoorlog. Ja. We fietsen zo even de oorlog erin. Om het even plat te zitten. Dat is net bedoeld overigens. Wat is daar gebeurd? Want het volgende nummer gaat daarover. Ja. Het wie een vrede gebeurtenis in de Tweede Wereldoorlog met de SS. Maar stoet even vertellen. Dat klopt. Nou, dat is inderdaad een klein plaatsje in Frankrijk. En op die 10 juni 1944 is dat plaatsje eigenlijk... zonder dat iemand er vanaf wist, zonder dat het aangekondigd was... is dat plaatsje omcirkeld door de Duitse SS. En op een gegeven moment zijn ze het dorp binnengevallen... en hebben ze, kort gezegd, iedereen die aanwezig was... en dat waren meer dan 600 mensen... hebben ze gewoon vermoord. Op hele brute wijze. Binnen er een hele soort mensen op een gegeven moment in een squarre... in een schuur neergezet die gewoon levend verbrand hebben. Dat, en dus ze hebben volgens mij de vrouwen en de kinderen naar de kerk gestuurd. Omdat daar hadden ze allemaal explosieven klaar liggen. En ze hebben mensen in de benen geschoten. En ja, het is echt een vreselijk verhaal geweest. Oorlog is al vreed, maar dit weer nog weer vreed 2.0 ook, hè? Ja, dit is echt een hele zwarte bladzijde in de geschiedenis. En omdat eigenlijk bijna iedereen die daar woonde die dag vermoord is er ook voor gekozen om dat dorp nooit meer
opnieuw op te bouwen, zeg maar. Dus het dorp ligt er nog precies zo bij als het toen achter is gelaten. Zo. Dus je kunt daar ook naartoe. Je kunt het bezoeken als een soort openlucht gebeuren. Museum wil ik het haast niet noemen. Nou ja, museum, eerbeton, gedenkplek, noem het maar op. Het zal een combinatie wezen, Klopt. denk ik. Ja, en ik heb erover gelezen dat is inderdaad omdat ze het graag zichtbaar willen houden voor de volgende generaties als waarschuwing. Maar ja, dat het dan nu weer zo misgaat in de wereld. En eigenlijk al jaren natuurlijk als je naar het Midden-Oosten en zo kijkt. Ja, dat is heel triest. Ja, in Oekraïne. Ja. Hè, we zijn hardleers, zal ik het zo maar zo uitdrukken. Maar de hast een noemer, hoe skreun. Greep dit verhaal, jongen? Of best van vreeg om je wat over te schreeuwen? Nou, eigenlijk had ik een nummer geschreven in dezelfde sfeer. Over een fictief plaatsje dat niet bestond. En toen zei een medesinger-songwriter tegen mij van... ik moet direct denken aan het plaatsje Oradour. En dat kende ik helemaal niet. Dus ik ben gaan googlen en eigenlijk heb ik heb de hele avond lopen googlen, documentaires kijken, filmpjes bekijken, stukken lezen over dat plaatsje. En dat greep me zo aan dat ik nog diezelfde nacht heb ik het nummer herschreven. En dan is het dit geworden wat het is. Ja. If the sun could choose, she wouldn't have shone that day. If the grass could change its green into gray. If the trees could stand up to the troops. If only you'd known. Or I do, what have they done to you? Shown that day. Prachtig nummer. Oer een vrede skiertnis uit 1944. Frans dwarpke. SS komt binnen en had rond de dikke 600 mensen gewoon vermoorden. Echt op de meest vrede manier die ze bedenken kist. Bezongen toch mijn gast van Joert, Anna Linde. Mooi dat ik de jonge generatie gelukkig dit soort verhaal nog steeds vertellen. Want hoe best jong, vertel maar. Ik ben een old school en een oude lul ontworpen. Hoe is dit in de wereld? Wat is die perceptie op dit moment? Er is oorlog, er is stikstof, er is gedoe, er is polarisatie, er zijn populisten. Je bent een optimist van hoe Zuid, had je al even verteld. Ja. Een vrolijke dame. Altijd al weg trouwens. Wist je een vrolijke baby bij wijze van spreken of niet? Poeh, nou. Nee, maar een vrolijk jong meisje. Ja, ik ben altijd vrolijk en optimistisch. Ja, een blij kind gewoon. Ja hoor, ja. Hoe is dit een blij kind van die jonge leeftijd in de wereld momenteel? Mag die protestwargen of denk je het komt wel weer goed of zo? Nou, met ups en downs moet ik wel zeggen. Ja, weet je, als je erover na gaat denken wat er allemaal gebeurt, ja, dan zit je wel in een diepe down. Want je kunt er zelf niks anders aan doen behalve gewoon je best doen en zijn wie je bent en iets goeds doen voor een ander. Dus ik neem wel maatregelen in de zin van dat ik bijvoorbeeld niet meer elke dag naar het nieuws kijk of zo. Oké, dus je best aan doseren. Ja. Kijk, ik wil wel weten wat er in de wereld gebeurt. Maar ik kan me er zelf ook wel in verliezen op een gegeven moment. Dus, nou ja, je bent echt van een generatie. Ik word ook generatie, maar je bent echt opgeroepen met internet. Ja. De informatiestromen komen en via de laptop en de iPad en de smartphone op verschillende manieren al je buis binnen. Ja. Dat vind ik nogal heftig. Nou, ik heb bijvoorbeeld op Facebook en dergelijke alle nieuwssites, zoals de NOS en alles, dat heb ik ontvolgd, zeg maar. Dus ik krijg dat niet meer zo direct binnen, zonder dat ik er zelf naar vraag. Natuurlijk lees je nog wel eens hier en daar wat, maar ik probeer dat wel te doseren. Dat als ik benieuwd ben naar het nieuws, ga ik het nieuws kijken. Maar ik krijg dat niet meer constant overal binnen op mijn telefoon als ik maar kijk. Kijk, je kunt ook. Wat diert mij daar dan? Want du hast op een besluit genomen om er oors mee om te gaan. Wat weer de aanleiding? Nou, laat het niet te volle? Ja, je krijgt er wel zorgen door. Dat je denkt van dan ben je daar op de wereld. En dan gebeuren al die dingen. En zelf heb je misschien wel leuke succesjes om te vieren. Maar daar kun je eigenlijk niet van genieten. Omdat je gewoon
weet dit en dat gebeurt er allemaal. En nou ja, hoe meer je dat ook te zien krijgt en hoe meer je daarover leest. Terwijl ik wil het niet wegstoppen, hoor. Dat is het niet. Nee, misschien Maar- ontkenner, zeg maar. Ik ben geen ontkenner en ik weet in grote lijnen wat er gebeurt. Maar hoe meer je in detail ziet, want wat je aangeeft, hè, social media zie je natuurlijk een hele hoop. Hoe meer details je van iets ziet, dat moet je zelf kunnen kiezen. En dat moet je niet in de schoot geworpen worden, vind ik. Dat moet je gewoon op momenten doen dat je benieuwd bent naar iets. En niet wanneer je er op dat moment je hoofd er even niet toe staat, Nee. denk ik. Nou ja, ik vergelijk het wel eens met mijn eigen jeugd. Ik ben van eind jaren 60, dus jaren 80 win voor mij de referentie. Ja, weer heerlijk overzichtelijk. Ik bedoel, er was jongens om 8 uur weer het journaal. En mijn heiboerdertje in, dus ik pikte dat bij mij. En Ja. dan weer in je kranten. En dat weer het. Ja. En de rest van de dag kon ik lekker dromen over brommers, voetbal en leuke Ja. jonge meiden weer spreken in mijn puberteit. En dat was wel heel overzichtelijk. Ja, En ik denk die kids van de Tjimburg, de jonge meisjes van Tjimburg, uit alle hoeken en gaten krijgt oorlogen, stikstof, de hele problematiek, de hele wereld Ja. mee. ik denk dat... Het mag wel verwerk je kennen. Ja, en ik denk dat we gewoon bezig moeten zijn, ook op een gegeven moment, met dat je aan het leven bent. En dat je niet geleefd wordt. Nee. En dat is af en toe wel, dat ik mezelf ook betrap, dat ik denk van, zit ik hier weer op de bank op mijn telefoon te kijken, terwijl ik ook gewoon naar buiten kan kijken hoe mooi de wereld om me heen is eigenlijk. Ja. En dat is wel iets waar ik voor probeer te waken, dat ik niet geleefd word, maar dat ik zelf bewust mijn eigen leven aan het leven ben en daar ook van probeer te genieten. Maar was nog steeds heel bewust kiezen Ja. dus. Ja. Ja, zo werkt de tijd, zo werkt het leven. En zo maken ze het mooie versjes uiteindelijk. En gelukkig vertelt ze ook nog hele mooie verhalen. Zoals was correct die in Hast. Even het komende hier. Ja, met de band op stap dus. Ja, zoveel mogelijk met de band op stap. Spelen. Ja, zoveel mogelijk spelen. Leuke festivalletjes meepakken, hoop ik, van de zomer. En nu... Komt er wat tussen? Is dat een... doe je alles zelf, hè? ik doe alles zelf, Was geen inderdaad. boeker, geen manager? Nee, dat heb ik allemaal nog niet. Dus dat betekent dat is de festival zelf bellen mast? Of best Of inmiddels... ze bellen mij. Dat Ja. zit best wel op een level dat mensen nog die bellen? Heel verschillend, ja. Sommige plekken dat ik echt denk van... ik zou hier zo graag mijn muziek willen laten horen. Dan zorg ik zelf dat ik contact opneem. Als dat nog niet is gebeurd. En soms word ik benaderd. En dat vind ik natuurlijk fantastisch leuk. Dus ja, zoveel mogelijk met de band spelen. Maar natuurlijk blijf ik ook alleen spelen. Dus ben ik ook gewoon alleen te boeken voor de huiskamerconcerten. De kleinere festivalletjes, weet ik veel. Alles wat je maar kunt bedenken. En nieuw werk komt er allemaal aan. Dus Ja. daar ook druk mee. Schrijven. Ja. Componeren. Best wel achter de heilige graal van het songschrijven of niet? Nou, ik weet niet of je daar ooit achter komt. Nee. Kijk, ik denk dat je dat ook nooit over jezelf zou zeggen. Kijk, wij kennen natuurlijk wel songwriters dat we zeggen van... die kan het gewoon. Maar ik denk dat iemand dat nooit over zichzelf zou zeggen. En je blijft je ontwikkelen, dus ja. Mooi doorgaan. Ja, toch Ede Staal. We eindigen er mij. Het Hoge Land. Ja, Ook het goed uitspreken in ieder geval. Pruttelstoek, Greenslanders of net? nee. En dan geef ik gewoon Nederlands. Dus. Gewoon Nederlands, Ja, want ja. je versteert het woord Fries. Ja. Tenminste, ik zit hier te observeren. Ik denk, nou, voor mij pakt ze het wel op. Ja. Nou ja, dat weer boelens leren natuurlijk. Best vergroeid met het platteland. Wat nou Friesland is of Greensland. Maar er zit net vol verschil in natuurlijk. Hè? Dus, of toch wel weg. Je ziet wel verschil, hoor. Toch wel. Ja, want ik woon nou echt op het Hoge Land. En daarom heb ik dit nummer ook gekozen. Omdat het gewoon heel ontroerend mooi is. Als ik naar huis rijd en ik hoor dit nummer, dan hoor ik in het nummer eigenlijk waar ik aan het rijden ben. En dan zie ik de wereld om me heen. En dan zie ik eigenlijk de videoclip die film ik met mijn eigen ogen bij de muziek. Maar ik woon tussen Groningen en Lauwersoog in eigenlijk. En Hele mooie hoeken trouwens. is een hè? hele Ja. mooie hoek. Maar Simmers. klopt, het waait nou wel wat. en vrij donker. Ja, Klopt hoor. Maar als ik langs het Lauwersmeer rij en Friesland inrijd, dan merk je wel dat het is daar nog kaler en platter dan Ja. waar Maar het ik is wel een woon. heel mooi natuurgebied erbij. Ja, fantastisch. Maar ik zei, ja, zie ik worden echt de momenten op dat het even omriest dus. Om even van het land te genieten. Ja, zeker. Nou ja, en ik woon echt in the middle of nowhere. Dus ik kom daar ook niet. Ik woon aan een onverharde weg. Dus ik moet door de boerenpaadjes.
En weet ik veel wat heen bagger om thuis te komen. Maar dat vind ik prachtig. Ja. Ja. Het doet me heel veel denken aan een naamgenoot van Dijk in de provincie Grains. Linde Nijland. En die went het ook op zijn paardje ergens in de middle of nowhere in wat Graceland. grappig. En maakt er toch heel mooi muziek overigens. Wat Dus, leuk zeg. Ja. Nou, zo ben ik toch weer door ingekomen. Het is wel duidelijk. Een mooi verhaal. Er is lekker trouw dus. Meideband en solo. En ik kwam meideband een keer in de Noorderwind studio. En Ede Staal is gewoon Ede Staal, toch? Ja. Ja. Draait het vaak of is het meer incidenteel? Nee, vaak. Ja, Ja. echt vaak. Ja. Dank u wel. Bedankt. Het is de lucht achter Oudhoeven. Het is het torentje van Spiek. Het is de weg van langs naar Klooster en de Westvoorne langs de diek. Het ben de meulens en de molen. Het ben de kerken en de beuren. Het is het land waar ik als kind nog niks begreep van pien of zeuren. Dat is mijn land, mijn hoge land.